Y maneira nos informamos que hoje está cobrir todo tipo de deporte e também, em caso que Raya Bocai Karate, por sobre Raya Bocai Karate, do Aruba, tur aia treze sensei nang de exterior para ajudar upgrade na escola e viaja aqui, a conta com o sensei americano que a dona les algum dia na tour aluno de escola de Raya Bocai. Sensei Rick Schneiber está um agente policial retirado, pero que vai estar ativo durante o les de karate. E aqui na rua também a mira e durante o les, e sua meta está seguir sim, já que nunca vou estar satisfeito. I find the school very good. The kids are looking really, really good. And so it's very good for the children. It teaches them discipline, teaches them to use both sides of the brain, left, right. Teach them good discipline and self-defense. So it's very good for the kids. So. They stay happy how the lessons will be given by the senseis here? Mm-hmm. I plan on probably teaching some of the more advanced students later on, but I'm here just observing, and hopefully I get some ideas from this school too. So when I go back to the States and teach my class, I steal some of their ideas, and hopefully I can give them some of my ideas while I'm here. So, yeah. A lot of years in this sports? 50 years. 50 years, wow. Yeah, I was in the military in the United States, and I've been with it ever since. I've been a police officer, just retired, but I've been training police officers for the last 30 years. So your life is karate then, let's say. That's my livelihood, is professional martial artist. Yeah. In all of these kids, do you see a lot of them have good talents for the karate sport? Yes, yeah, very good talent. In fact, they came from I think it was in New York, a tournament in New York, and they came back with some medals, which is really good for Aruba. Going to a place with that much competition and come home with medals, that's saying a lot for the school, a lot for the instructors. So your supervision on these kids, you're okay with them? Yes, I'm very okay with them. Yeah. Of course, you can always get better. Robokai always tries to we get good, but then we get better. Always. Never. You're never really satisfied. Karate is like peeling an onion. When you get one layer off, there's another one, and so on. It's forever. It's a continuation. That's right. So you can always get better. Okay. Yeah. Presidente da Federação de Karate também com Raya Bocai Karate gaat in bon caminho e está positivo. Gaat bijzonder goed. Aantal leerlingen neemt toe. Niveau is ook niet al te laag, want een kleine groep deelnemers aan New York Open. Ze zijn nog met een aantal medailles teruggekomen. Dus het niveau is aan het stijgen binnen de scholen. Ben je tevreden hoe de lessen hier worden gegeven? De lessen kunnen altijd beter. Ja? En daarom is het heel fijn als dan iemand van het buitenland langskomt. Want die heeft een beetje een andere visie, andere kijk, andere nadruk op bepaalde technieken. En dus daar leer je van. Dus het kan beter. Maar de lessen op zich zijn goed, van een goed niveau. Vandaar ook dat het niveau vergeleken met het buitenland op zich oké is. Alleen ons wedstrijdniveau moet meer omhoog. Maar dat betekent dat we meer echte sporters moeten hebben. Op dit moment zijn het veel recreanten die aan karate doen. En dat niveau is goed, zonder meer. Ja. Heb je met de sensei van de Verenigde Staten gesproken? Hoe vond hij alles hier met onze karate, vooral met deze Jarobokai? Hij is positief. Hij is positief, ja. Ja, ik heb hem een paar keer opgehaald en in de auto praten natuurlijk. Dus hij vindt het hier goed gaan. Ja. Ja. En hij heeft ook ideeën aan jullie aan en hij neemt ook ideeën van jullie. Natuurlijk. Zo gaat het. Het is gewoon een uitwisseling altijd.